Anderhalf jaar geleden vertelden we jullie een verhaal waar jullie veel op reageerden. Het gaat over de schimmige handel in paspoorten en de betrokkenheid van een Nederlandse hoogleraar daarbij. Ik ben dat verhaal blijven volgen en het is tijd voor een update. Kunnen we je meteen meenemen naar de oorsprong van die handel, de Cariben. Wees gerust, dit verhaal snap je ook als je deel 1 nog niet gezien hebt. In dit deel vertel ik jullie hoe de Rijksuniversiteit Groningen betrokken is bij die handel en er geen afstand van neemt. En ook hoe het is afgelopen met die Nederlandse hoogleraar. Ga er gerust even voor zitten, want we gaan vanuit deze studio de komende minuten de wereld over. Maar voor we straks op reis gaan, we eindigen straks hier, in Groningen. Bij de Rijksuniversiteit en deze hoogleraar, die zichzelf de paspoortprofessor noemt. Hij is zakelijk bevriend met deze man, door vriend en vijand de paspoortkoning genoemd. En met hem beginnen we, in het Caribisch gebied. Want hier wordt al sinds 1984 op kleine schaal gehandeld in paspoorten. De regering van bijvoorbeeld St. Kitts en Nevis verdient er een extra zakcentje mee. Het is dan nog een amper gereguleerde handel die ook criminelen aantrekt. Zo zouden drugsbazen uit Colombia de paspoorten kopen. Nou, wat is dit nou precies voor handel? Om te beginnen, het is legaal. Overheden die dat willen, verkopen tegen gepeperde prijzen paspoorten aan de rijken der aarde. Die kopen het niet per se om in dat nieuwe thuisland te gaan wonen. Het gaat ze vaak om iets anders. Met hun nieuwe paspoort verhuizen ze geld en bezittingen. Bijvoorbeeld om het buiten bereik te houden van een grillige dictator in hun thuisland. Of ze proberen belasting in hun oude thuisland te ontwijken. Maar ook criminelen en fraudeurs kopen paspoorten. Om met hun nieuwe identiteit justitie te ontlopen of zwart geld wit te wassen. Onze eigen AIVD heeft zelfs gewaarschuwd voor spionnen van vreemde mogendheden. Denk aan Rusland of China. Met een gekocht EU-paspoort kunnen dat soort buitenlandse agenten makkelijk door de hele EU reizen en hier gaan wonen. De paspoorthandel is een markt waar inmiddels vele miljarden per jaar in omgaan. In 2007 duikt hier de man op die inmiddels bekend staat als de paspoortkoning. De Zwitserse jurist Christian Kehlin. De paspoorthandel is dan nog klein, bijna amateuristisch en tamelijk schimmig. Maar Kehlin ziet de potentie. Hij wil de handel uit de sfeer van schimmigheid halen, netjes gaan regelen en vooral heel veel groter maken. Zijn bedrijf Henley & Partners kan daarbij helpen. Bijvoorbeeld bij het weren van criminelen door de achtergrond van aanvragers te gaan screenen. Henley & Partners wordt daarvoor het loket. Wie een paspoort wil kopen, doet dat via Kehlin, is het plan. Wat hij daarvoor nodig heeft, is een overheid die met hem wil samenwerken. Zoals op St. Kitts en Nevis. En dat is het moment waarop Alexander Nix op het toneel verschijnt. Nix wordt wereldwijd ingehuurd om groepen mensen te beïnvloeden. Vooral voor politieke campagnes. Nix is niet de eerste de beste, maar daar komen we zo meteen op terug. Kehlin ontmoet Nix dus op St. Kitts en Nevis. Wat de twee precies bespreken of afspreken, dat weten ze alleen zelf. Maar Engelse parlementariërs vertellen later dat Henley & Partners geld regelde voor politieke campagnes waar Nix als campagnevoerder aan meehielp. Vervolgens zouden Kehlin en zijn bedrijf als enige op het eiland de paspoorten mogen verkopen. Kehlin heeft dit altijd ontkend. Een eerdere verklaring daarover vind je via de link hieronder. Maar daar moet ik wel wat bij zeggen. Christian Kehlin en ook andere betrokkenen in dit verhaal zitten niet zelden met hun neus bovenop verdachte, corrupte of frauduleuze zaken. Telkens als de pers ernaar vraagt, wordt alle betrokkenheid ontkend. Ook op feitelijke vragen die wij voor dit verhaal stellen, wordt ontkennend en soms zelfs agressief gereageerd, in plaats van dat er een fatsoenlijk antwoord komt. Er blijven dus veel vragen onbeantwoord. Kijk maar hoe dat gaat. Hier wordt die Alexander Nix ondervraagd in het Engelse parlement. The period I'm interested in is 2009 to 2011 when you were working on elections in St. Kitts and Nevis. Nix is niet zomaar iemand, vertelde ik je al. Waarschijnlijk ken je hem zelfs. Hij zorgde voor een schandaal bij misschien wel de belangrijkste verkiezingen ter wereld. Die van de Verenigde Staten. Een van de bedrijven van Nix is Cambridge Analytica. Dat heeft stiekem Facebook-data van miljoenen mensen geanalyseerd en doorverkocht aan de Amerikaanse Republikeinse Partij. Die kon zo potentiële kiezers vinden en beïnvloeden. Een schandaal dat wereldnieuws werd.
Nix, zelf een Brit, moet daarvoor in 2018 verantwoording afleggen in het Britse parlement. De parlementariërs willen alles weten over politieke campagnes waar Nix aan heeft meegeholpen. En komen zo ook uit bij St. Kitts en Nevis. En Christian Keeling. But did he work with you? You said you knew him. Did you do any work together? I'll ask you again. Well, it's a difficult question because I don't want to mislead you. Of course, he didn't work on any of the campaigns. That would be a ridiculous notion. He didn't. But he dipped in and out of the island, and I met with him. To do what? Well, he would ask me about the election campaign, but we had a relationship. Did he finance any elections? He may well have made contributions towards the election campaigns, but you'd have to talk to him about that. Ja, ze hadden overleg. En ja, er is geld van Keeling naar politieke partijen gegaan, suggereert Nix hier. Harde bewijzen daarvoor ontbreken. Maar hoe het ook gegaan is, Keeling sluit wel een deal met de regering van St. Kitts en Nevis en hij kan aan de slag. Zijn bedrijf wordt het loket van de paspoorthandel. Iedereen die een paspoort op die eilanden wil kopen, komt terecht bij Keeling. Het wordt een doorslaand succes. Voor de komst van Keeling verkoopt het eiland zo'n 6 paspoorten per jaar. In 2013 zijn het er meer dan 2000. St. Kitts en Nevis konden eeuwenlang met moeite het hoofd boven water houden, maar nu stroomt het geld binnen. Het wordt onder andere geïnvesteerd in een exclusief villapark waar schatrijke paspoortkopers achter hoge hekken huizen laten bouwen en hun superjachten kunnen aanmeren. We gaan 7 jaar vooruit in de tijd. Christian Keeling heeft ongetwijfeld goed geld verdiend. Is het hem gelukt om de paspoorthandel te professionaliseren? Zeker. Heeft hij alle boeven buiten de deur weten te houden? Daar lijkt het minder op. Want in 2014 komt de Amerikaanse FIOD met een waarschuwing voor andere landen. De Amerikanen vermoeden namelijk dat criminelen de paspoorthandel op St. Kitts en Nevis misbruiken. Ze kunnen hun eigen identiteit en achtergrond met zo'n nieuw paspoort verhullen. Om zo internationale sancties van bijvoorbeeld de Verenigde Staten te ontduiken of om financiële misdrijven te begaan. We gaan door en volgen het spoor van Christian Keeling. Dat leidt naar de EU, naar Malta om precies te zijn. En toeval of niet, daar treft hij een oude bekende, Alexander Nix. Die helpt hem op weg en introduceert hem bij invloedrijke politici. In 2013 zoekt Keeling op Malta hetzelfde als in het Caribisch gebied. Politici die wel wat zien in zijn ideeën over paspoorthandel. En die vindt Keeling. Kandidaat-premier Muscat wint de verkiezingen en vlak daarna wordt het paspoortprogramma uitgerold. Bij de feestelijke aftrap van de handel neemt Christian Keeling het woord. Whenever I'm here, I really feel from the concierge hotel to the CEO of a bank to whoever you talk to, people are very open and friendly and in a very nice way that I have not seen elsewhere. Een Maltees paspoort gaat bijna €1 miljoen kosten. Geld dat Malta goed kan gebruiken. Maar de Europese Unie is minder tevreden. Het Maltese paspoort is aanlokkelijk voor Russische oligarchen, Chinese partijbonzen en Arabische oliesheiks. Maar ook voor bijvoorbeeld spionnen en drugsbazen. Brussel wil opheldering. Mag dit zomaar? Is dit juridisch wel in orde? Worden de aanvragers door Malta wel goed gescreend? Voor antwoord op die vragen gaat Malta op zoek naar juridisch advies. En dan gaat in Groningen de telefoon. De Maltese overheid zoekt contact met Dimitri Kotchenov, hoogleraar in de rechten aan de Rijksuniversiteit Groningen en expert in juridische kwesties rond het EU-burgerschap. Zijn bijnaam? De paspoortprofessor. And that's when I got a phone call from the Attorney General of Malta in my office in the Netherlands, and the Attorney General asked me, so what do they want from us? You have studied this. And my answer was, Mr. Grech, I have no clue, because having read the law, having looked at the program,
I can only say that everything is tip-top. The country is performing wonderfully. The program is much better than the majority of others I studied. So there is actually no problem with your program. En het blijft niet bij dit ene telefoontje. Hoogleraar Kortjenov vliegt naar Malta, adviseert daar de overheid, maar reist ook namens de Maltese premier naar Brussel om de zaak van Malta daar te bepleiten. Hij steekt ook internationaal de lof over het Maltese paspoort, zoals in Moskou, om rijke Russen te informeren over de voordelen. Malta actually saw a huge rise in the amount of investment via its investment citizenship. And I'm extremely proud to have been at least a little bit part of it. De Maltese paspoorthandel neemt een hoge vlucht. Duizenden paspoorten worden verkocht en het levert Malta miljarden op. En daar is helemaal niets mis mee, zegt de paspoortprofessor bij een interview dat ik eerder met hem had. Well, legally it depends on what kind of law and how you do it. But of course, from the point of view of international law and European law, it's perfectly fine. Waar Kortjenov niet graag bij stilstaat, is dat er rond de paspoorthandel ook problemen ontstaan. Zoals misbruik en corruptie. Wie aan een Maltees paspoort wil komen, moet op papier aan bepaalde voorwaarden voldoen. Als je wordt gezocht voor bijvoorbeeld fraude, zou je niet door de controle van het loket van Christian Keilin heen moeten kunnen komen. Maar in de praktijk pakt dat ook wel eens anders uit. Eén van die voorbeelden is een Iranier. Iraniërs komen in principe niet in aanmerking voor een Maltees paspoort vanwege internationale sancties die tegen het land lopen. Maar wat doet deze Iraanse Ali Sadr? Hij koopt eerst een paspoort op St. Kitts. En met dat paspoort klopt hij aan bij het loket op Malta. Als inwoner van St. Kitts kan hij alsnog een Maltees paspoort kopen. En daarmee richt hij vervolgens een bank op Malta, in de EU dus. Iets wat normaal gesproken voor een Iranier onmogelijk zou zijn. Zijn bank, de Pilatusbank, is inmiddels gesloten door de Europese Centrale Bank na beschuldigingen van betrokkenheid bij corruptie en witwassen. Misbruik dus, maar het leidt ook tot corruptie bij ambtenaren die paspoorten verkopen. Zoals de rechterhand van premier Muscat. Die heet Keith Schembri. Schembri wordt ervan beschuldigd dat hij geld heeft aangenomen, vermoedelijk €100.000, om Russen te helpen aan een Maltees paspoort. Een paar weken geleden werd hij daarom in de cel gezet. De paspoorthandel zorgt ook voor onrust. Moet je eens kijken wat er in Londen gebeurt als premier Muscat van Malta een event bezoekt van het bedrijf van Christian Keilin. Hij wordt op straat opgewacht door een groep mensen die hem vervolgens uitjouwen. De demonstranten, waaronder Maltesers, zijn overduidelijk niet te spreken over de paspoorthandel op het eiland. Ze bieden als ludiek protest bij de ingang Maltese neppaspoorten uit aan bezoekers. Ironisch genoeg zei een van hen: "Nee dank je, daar heb ik er al eentje van." Hier op Malta leren de paspoortkoning en de paspoortprofessor elkaar goed kennen. En ze gaan samenwerken. De Groningse hoogleraar en de Zwitserse jurist beginnen samen aan een wetenschappelijk project. Ze bedenken de Quality of Nationality Index. Why should a nationality define our future? Hier kan jij je nationaliteit ranken. Dus eigenlijk checken, wat heb je aan je nationaliteit? Je kunt bijvoorbeeld kijken hoe makkelijk je de wereld over kan reizen met je paspoort. Vergelijk het Russische paspoort eens met het Maltese paspoort. Je ziet, het Maltese paspoort scoort hoger. Dat betekent dat je daarmee makkelijker naar andere landen kunt, omdat je minder visa hoeft aan te vragen met een Maltese paspoort. Onderin zie je dat de website is gesponsord door Henley & Partners, het bedrijf van Christian Keilin. En kijk eens bovenin, Improve Your Nationality. Deze knop nodigt je uit om je nationaliteit te verbeteren. Lees een ander paspoort te kopen. Als je hier je gegevens achterlaat, worden die naar Henley & Partners gestuurd. Die kunnen dan contact met je opnemen om je te adviseren. The Henley & Partners Kortjenov Quality of Nationality Index sets out to map this landscape, producing an objective, quantifiable account of what it is actually like to hold nationality in one country rather than another. Deze site is dus niet alleen een wetenschappelijk project, maar kun je ook zien als marketingtool voor die omstreden paspoorthandel.
Christian Keilin heeft daar als paspoorthandelaar natuurlijk een zakelijk belang bij. Hoe meer paspoorten hij verkoopt, hoe meer hij verdient. En deze site is de etalage waarin hij zijn waren aanbiedt. Ik hoor je denken. En dus? Nou, het is voor een universiteit heel simpel. Je wetenschappelijke onderzoek moet onafhankelijk zijn. Zakelijke belangen mogen geen rol spelen. En het is de opdracht van universiteiten om zulke belangenverstrengeling te voorkomen. En wat je hier ziet gebeuren, is dat Christian Keilin, die het liefst zoveel mogelijk paspoorten verkoopt, in een wetenschappelijk project samenwerkt met een hoogleraar van de Rijksuniversiteit Groningen. Bij dat project worden ze ook geholpen door 2 medewerkers die bij de Rijksuniversiteit vandaan komen. En de universiteit promoot het onderzoek op de eigen website. Is dat nog wel onafhankelijke en objectieve wetenschap? Geeft de universiteit hier belastinggeld aan uit? Waarom doet de universiteit dit? We hebben meermaals gevraagd om een reactie, maar de Rijksuniversiteit Groningen houdt de lippen stijf op elkaar. Andere hoogleraren hebben echter kritiek op deze werkwijze. Zeker als rechtenfaculteit lijkt me dat nog een extra dimensie om daar niet meer geassocieerd te willen worden. Waarom? Nou ja, rechtenfaculteit heeft iets te maken dat je probeert onkreukbaar te zijn. In het kader van het trias politicus, dan heb ik het over de rechtspraak. Maar de wetenschap daarover zou ik verwachten dat je je juist verre houdt van dit soort dubieuze constructies, zoals ik dat zie. Is dit onkreukbaar, wat u ziet? Nee, vind ik niet onkreukbaar. Nee. In de geest van de code en ook persoonlijk, want ik ben ook wetenschapper, zou ik zeggen dat het verstandig is om weg te blijven bij dit soort belangenverstrengeling. Dus in die zin werkt de Rijksuniversiteit Groningen mee aan het bevorderen van de handel in paspoorten. Niet als bewust doel natuurlijk, maar als een afgeleide daarvan. Kortjenhoff en Keilin komen met een schriftelijke reactie op onze vragen. Ze schrijven trots te zijn op hun project. Op de vraag naar belangenverstrengeling gaan ze niet in. De hele reactie van beide mannen vind je op de link hieronder. Hoe loopt dit nou af? Hoogleraar Kortjenhoff gaat binnenkort uit dienst bij de Rijksuniversiteit Groningen. Hij zegt dat hij een nieuwe baan heeft gevonden en dat hij actief blijft als paspoortprofessor. Bronnen op de universiteit vertellen een iets andere versie. Er is door de universiteit flink op Kortjenhoff ingepraat en zo is zijn vertrek afgedwongen, zeggen die bronnen. Paspoortkoning Christian Keilin heeft een fortuin verdiend met zijn handel. Niets wijst erop dat hij van plan is om het rustiger aan te gaan doen. Wil je weten waar ik al deze informatie vandaan heb, waar ik dit onderzoek op baseer? Klik dan even op de link in de beschrijving hieronder. Daar vind je ook de volledige reacties van hoogleraar Kortjenhoff en paspoorthandelaar Keilin. En natuurlijk blijf ik dit dossier volgen. Abonneer je op dit kanaal om een eventuele deel 3 van dit verhaal over de wereldwijde paspoorthandel niet te missen. Heb je deel 1 nog niet gezien? Zou ik die nu direct even bekijken. Ik ben benieuwd naar je comments. Doei!